Ja, we zijn hier mooi aan het karbet zitten. Elke keer gaan we weer wat mooi zitten. En staat je hem jaren in het kanaal aardig goed. Dus zo ben we hier wat bezig. We doen nu ongeveer 4 uur hier. En elke keer gaan we weer terug. En we willen er eigenlijk nog mooi wat jerkens bij houden. Ja, we houden aardig maar de veiligheid. Dus dat je hem kunnen zien, broeken weg bal. En we zitten nog net aan drank, dus we zijn al die nuchter aan het zitten. Maar ja, we gaan hier binnen EHBO-kitjes lezen. We gaan pleisterspeel verbonden, dat komt al goed. En vanmiddag dan komen er een paar biertjes bij, dan gaan we rustig gewoon wat op. En jongen nemen wat siervuurwerk in de lucht. En daarna gaan we naar de tent. De tent in een woord? Ja, de tent in een woord. Even gezellig met z'n anderen even hennen. En even wat bekendjes komen. Ja, en even wat drinken natuurlijk. Verrassend dichtbij. RTV